Welkom dames en heren bij een nieuwe aflevering van Roller Coaster Tycoon 2 en... Zo, die twee treinen gaan vlak achter elkaar, zie je dat? En ik had ingesteld, nou oké, je ziet na het intro. Okay, people, let's go to work. En in de vorige aflevering, we zijn nu bezig met Dynamite Dunes. Zeg ik dat goed? Dynamite Dunes, ik ga even spieken. Paardenslachters? Nee, dat heet Dynamite Dunes. Ja, ik had het helemaal goed. Paardenslachters was natuurlijk onze draaimolen die niet wordt bezocht. Mensen, we kunnen... Ik snap het, Vincent. Stop gewoon met de bouw van draaimolen in je park. Ik weet het, niemand gaat er toch in. Maar het is een must-attractie. Je krijgt hem bijna bij elk begin van een park, weet je. Dan ben je verplicht van... We moeten hem plaatsen. Het schommelschip, gaat het goed? Er ligt alweer kots. Ik heb het gezegd, mensen gaan kotsen hier. Er staat zelfs een wc. Hoe vaak is die gebruikt? Gewoon 10 keer al, hè. Ik heb een pas gemaakt en nu al 10 keer. Nou, er zitten weer Burger King fans. Die burgers worden echt hoop verkocht. Ik zweer het, nou al 8 verkocht. Die staat er ook kort. En ik wil niet weten hoeveel burgers deze heeft verkocht. Kijk hoor, waar stond die nou? Deze heeft ook aardig wat verkocht hoor. Hier, 80 burgers verkocht. Echt 80 stuks. En deze, die zal nog wel erg zijn. Over de 100 waarschijnlijk. Ja, 202. Mensen eten alleen maar krabburgers in ons park. Alleen maar. En ik heb het warm hier. Ik heb het echt stikheet. Het is ook... Het is echt een soort van rotweer. Maar het is ook echt gewoon warm benauwd weer. Benauwd. Dat is een mooie woord. Benauwd. Maar over mooi weer gesproken. Het gaat lekker regenen in het park. Dat betekent weer paraplu's en cash. We hadden een nieuwe achtbaan. En de nieuwe achtbaan is een hangende achtbaan. En ik weet dat hangende achtbanen best wel duur kunnen zijn. Ik zie hier al bedragen van 11.000. We hebben net 11.000. De switcher ziet er wel heel compact en leuk uit. Maar die is wel weer hoog gebouwd. En deze, dat is de Pendulator. Nou, deze is wat groter. We kunnen ook een eigen achtbaan bouwen. Ik vind het ook wel een goed idee om een eigen achtbaan te maken op zich. Alhoewel, is goed. We maken gewoon een eigen achtbaan. En waar gaan we hem plaatsen? Want het is bijna vol. Ik wil niet zeggen dat het vol is, maar het is wel echt aan de krabby. Hier kan ik op zich wel iets maken. Waarom doen we het gewoon niet hier? Ik vind het goed. Ik vind het helemaal mooi. Kijk, dit is een beginstation. We gaan gelijk omhoog, denk ik. Zo. En dan gaat hij een keer naar beneden. En dan maakt hij een bochtje. En dan zeggen wij, ga maar nog verder naar beneden. Het is echt een hangende attractie, hè? Dus je moet niet iets verwachten van wow, damn! Oké, dit gaat al verkeerd zoals jullie zien. Even kijken, helix up left. Nee, lukt dat niet? Het is een klein compact achtbaantje, ik weet het. Hij hoeft ook niet zo heel hoeft ook niet zo heel hard te gaan, denk ik. Het zou gaan zoals er een beetje speed in zit. Hè, dit is allemaal een beetje kindergerecht. We kunnen wel een beetje kinderachtig. We kunnen het een beetje kinderachtig maken hoor. Dat is geen probleem. Helix up left. Ik vind het nog best wel leuk worden eruit zien dit, joh. Right, lukt ook niet. Ik probeer even iets. Ook niet, dat gaat ook niet. Waarom gaat hij niet naar rechts? En ik krijg allemaal meldingen beneden van... Oh shit, dit is kapot en dat is kapot. Alex, down, right. Nee, left moeten we hebben. Left, ja. Oh, dit wordt heel compact, want hij moet hierop uitkomen, zeg maar. Oh shit, hoe ga ik dit doen? Hoe ga ik dit ooit doen? Onrealistisch. Dit is echt heel lelijk, ik weet het. Maar dit is wel de enige manier om deze achtbaan goed af te sluiten, zeg maar.
Ik wil hem eerst testen, want ik heb het gevoel dat hij geen speed haalt. Oké, laten we eens. Gaan we even testen, even testen. Even kijken hoor. Hij moet met heel veel snelheid omhoog. 6 km per uur. Dat is wel heel snel, ik weet het. Twee karrels goed, twee treintjes. En laten we hem even testen eerst. Zo, dit is een testfase. Hè? Het is een heel klein achtbaantje. Ik ben benieuwd wat er gaat gebeuren. Oh jee. Oh dear. Ik hou mijn hart vast. Oh, daar gaat hij. Hij maakt al speed. En hier maakt hij nog meer speed. Wee! Oh, dit haalt hij wel, denk ik. Hoop ik. Haalt hij het, Kom. Kom op. Shit. Hij haalt het gewoon niet, hè. Hij was zo gaaf als dat lukte. Oh, man. Nou, dan gaan we het einde anders maken. Dan doen we gewoon lekker... Heel normaal. Beneden zo. Hoppakee. Zo, klaar. Dan doen we het gewoon heel simpel. Dan haalt hij dit haalt hij wel, zeker weten. Hoppakee, lang station. Achtbaan gaan we gelijk openen. Dan gaat hij gelijk zeuren dat er geen pad aan ligt. En dan ga ik hem lekker 5 euro maken. 5,50. Ik doe eens gek. Het heeft me duur gekost. Nou, dat valt echt reuze mee eigenlijk. Zie ik nou mijn geld. We maken een leuk padje. Hoppakee. En hier maak ik ook een pad. En ik zag net allemaal berichtmeldingen. Ik ben benieuwd of mensen ingaan. We moeten wel een naam bedenken. Ik denk... Swingend paard. Wat heb ik met paarden? Is de... Och, oké, paard. Swingend paard. En waarom is die helemaal groen, die achtbaan? Dat vind ik ook helemaal niet passen. Ik maak hem een beetje bruin. Met een beetje lichtbruin. En een beetje zwart. Zo, dat komt mooi overeen met... Ja. Er gaat één iemand in. Één bikkel. Die is heel blij. Onswingend paard. Heel leuk Nederlands en Engels gemixt. En deze zit ernaar te kijken. Watching Dynamite Blast. Ja, je weet niet of ik naar Dynamite Blast kijk of naar deze achtbaan. Maar hij kijkt duidelijk wel naar het railstukje. Oké, is die eng deze attractie? Nee, hij is helemaal niet zo eng. Wat zeggen mensen over deze attractie? Nog helemaal niks. Oh, er komen weer bezoekers. Ik zie het al. Ik moest gewoon even geduld hebben. Ik neem nog een handyman aan voor het schoonmaken. En ik neem nog even een... Entertainer aan. Aangezien we steeds meer geld krijgen, kunnen we ook meer mensen aannemen. Ik wil dit nog wel een beetje versieren. Dus ik plaats hier nog wat palmboompjes. Tussen zo. En hier nog eentje daar. Zo. En deze plaats ik. Een paar van die kleintjes, die mogen ook nog wel geplaatst worden, hè. Zo. Nou, ziet dat er wel leuk uit, zo. Ik hoop het. Ik hoop dat je het ook leuk eruit vindt zien, zo. Ik heb mijn best gedaan. Wat een kots hier. Stoor ik me echt mateloos aan. Maar die man gaat al richting die kots. Zo, en dan kijk ik onder de swingende attractie. Ja, dat is mooi dit. Tof. Leuk einde, toch wel. Chocolate log has broken down. Oh, niet de chocolate log. Oh shit. Er moet nu een monteur naartoe. Nu. Ga daar naartoe. Ik neem er gewoon een extra iemand aan voor hem. Iemand moet naar de chocolate log. Wat is er kapot aan eigenlijk? Broken down. Er staat niet eens bij wat er is aan kapot. Oh, er zit een beugelstuk vast. Zit dicht. Oké. Okay. Maakt niet uit. Er gaat iemand naartoe. Degene die ik heb aangenomen gaat gelijk fixen. Mooi zo. Dat mag, is een attractie die mag niet kapot gaan. Dat mag gewoon niet. Dat is schande. Nou, het park gaat lekker. Ik kan hier nog wel wat plaatsen, denk ik. Sowieso loopt het allemaal niet zo vlak. Dus dat is minder. Het is echt stervensdruk in mijn park. Ik hoop gewoon dat dit gedeelte een beetje veel bezocht wordt. En om het de mensen een beetje naar de zin te maken, kan ik hier wel een paar van die leuke sproeiers neerzetten. Zo. En hier, dit is voor mij ook 3 breed dit. Ja, hier kan ook nog een attractie komen. Hadden we trouwens een nieuwe attractie? Even kijken. Go-karts. Echt? Go-karts? Dat is fantastisch.
Oh, wat gaaf. Go-karts gaan we gelijk plaatsen. Ik kan hem hier plaatsen. Wordt krap, maar ik wil het wel proberen. Ik denk dat het wel mogelijk is. Ja hoor. Echt een heel klein gebied, ik weet het. Ja, we kunnen hem niet echt plaatsen op een ander gebied. Dus ik moet hem gewoon hier plaatsen. Nou, we hoeven niet zo'n... uitgebreid station, want ja, er kunnen maar een paar karretjes. Ze maken lekker krap. En hier ga je omhoog zo. En dan maak je hier een... Wacht even mensen, ik weet wat leuks. Zo. Naar beneden. Dan ga je naar boven. En dan maak je een bocht. En dan ga je naar beneden. Dan ga je omhoog. Gaat hij dat halen? Nee. Gaat hij dit halen? Dit gaat hij zeker halen. Zo. Hij gaat echt heel vlak langs de... Wel echt heel erg apart dit. Maar we hebben wel mooie go-karts nu. Want die moet ik gewoon plaatsen in het park. Een beetje compact, is niet erg. Is niet erg. En we gaan 2 laps doen. 5 karts. Ik vind het goed. Kan ik er nog meer doen? Oh, jullie zien het niet goed. Dat vergeet ik elke keer. Dat het, mijn webcam zit soms op het schermpje. Echt excuus hiervoor. Number of laps. Ik doe hem 2. Nou, dat kart is wel duur op zich. Ook als je gewoon los wil karten, betaal je echt wel €60 per uur, denk ik. Dus ik maak hier ook wel een aardig bedragje van. Zo. En dan maak ik hier een ingang voor. Zo. Hoppakee. Dat is wel handig als de mensen dan uit deze achtbaan komen. Dan kunnen ze gelijk door in de go-karts. Ik hoop dat mensen gaan karten trouwens. Wat een drukte hier. Beetje thematisatie maken hier. En dat doen we met een paar cactusplantjes. Dit is een beetje de cactusrace noemen we dit. De cactusrace. Dat is prachtig. Wat een naam. De cactusrace. Kijk, daar gaan ze al gelijk, joh. We hebben al een paar kartes. En kijk, ze gaan. Trouwens, dit bosje kan je ook gebruiken. Of dit, even kijken, waarom gaat hij weg? Dat kun je ook een beetje gebruiken hiervoor. Zo, heb ik het. Maakt niet uit. En een nieuwe attractie hebben. Dodge Jams. Zeg maar even niks. Wat zijn Dodge Jams? Botsautootjes. Natuurlijk, de botsautootjes. Nou, dit begint echt vet te worden. Ik ga hier trouwens een bankje neerzetten. Zo. Oké, maar mensen, ik ga met jullie afspreken. Omdat ik nog maar bij mij ben. En dat het nog best wel lang duurt voordat we jaar 3 zijn. Gaan we in de volgende video gewoon even een paar maanden skippen. Dus schrik niet in de volgende aflevering dat ik in deze paar maanden verder ben. Maar dan waarschijnlijk gaan we ook naar het volgende level toe. Ik zeg tot de volgende keer. Doei doei!